Marco Florijn had 4 wethouder van Ljouwert. Daarvoor wie de Fjouwrige Rietslid. De man die het bekend staat vanwege zijn liefde voor de social media, maakte van de moon zijn afscheid officieel bekend. Hij zocht tevreden waarom. Ik ben heel erg trots erop dat ik hier in Leeuwarden geaard ben en dat ik met mensen contact heb. Dat ik al 5 jaar lang regelmatig bij het Van Harte restaurant kom. Dat ik heel veel levensverhalen van die mensen heb kunnen volgen. En dat is voor mij wel de drijfveer om wethouder te zijn. En niet het bouwen van een mooie brug. Florijn zal in Rotterdam geconfronteerd worden met miljoenen bezuinigings. Maar dus drastisch snijden en zal bij partijen als Leefbaar Rotterdam zijn hoeren vinden. Ja, dat is politiek veel spannender natuurlijk, omdat de discussies veel meer op scherpte zitten. Hè. De standpunten liggen ook veel meer uit elkaar. Dus dat betekent ook dat ik veel meer nog moet investeren dan hier, ook in het politieke handwerk. Ik vind het belangrijk om wel te proberen om ook goed naar de oppositie altijd te luisteren. Heb ik hier ook gedaan. Ik ben zeker van plan om dat daar ook te proberen. En dat wordt een hele grote uitdaging. Joen praat al jou tot PvdA-fractie hoe de opvolging van Florijn.